Hey, Guus! Dan zeg ik even, dit weer de jeugdkampioen Ruttemaat. En dit is eigenlijk mijn, ja, deze is wat schruten, want hij had hekel aan vreemde mensen. Dit is eigenlijk de allerbeste pony die ik heb. Dit is Alina LH. Dat is de algemeen veulenkampioen van. Daar hebben we verderop zitten algemeen jeugdkampioen. Dat is de Lietse maatkampioen. En Alina zelf weer algemeen die weer middenmaatkampioen. Dus hij is een hele beste pony, hoor, nee. Wat heb je dit hier mooi voor je dellen aan? Wat is dit krijgt? Nou, dit is van de kampioenschappen van Gersleert in 15 september. Kreeg ik alles als kampioen. Wat een enorme vangst. Het is een enorme vangst, maar dat is eigenlijk wel een unieke vangst. Dus dit is eigenlijk het belangrijkste dagkampioen. Hij is de beste oudere pony van de dag. En hij is de beste jeugdpony van de dag. En je gaat de beste vader van de dag. Dat ben eigenlijk, dat sinds ze dan een mooi woord, een clean sweep. En dit is algemeen, dit is de erekampioen en de dagkampioen. Ah, die hier, die grote Ja, sjerpen. Ja. Zo. Je moet zo zeggen, de halsontsluiting, je moet er mooi uitkomen. Hij moet een mooie lange kap hebben. Hij moet sterk in de regen worden. Hij moet goed stappen kennen, goed draven kennen. En vooral de stap. Dus als de voorvoer die deel zet en hij stapt dus voort en met achtervoer moet er omheen komen. Maar we zien waar hij de voorvoer deel zet de oren voor omheen. Hij zou haast op een balker in kennen. Ja. Oktober, dan is het NK, hè? NK, ja. Dan moet deze alweer heen. En hoe komt het met die Lietse? Want die ziet er wat zuterig uit. Ja, die is helemaal wat ziek. Die vallen. Ja. Wat heeft hij? Dat weet ik niet. Ik denk dat we een longen hadden. Daar had heel veel wel een beetje les van. Maar dan zijn we straks helemaal naar de beste dokter daar. Zo, nou, dat vind ik mooi, maar je zo. Dan maak je de lippen maar eens. Je zweet ook wel een beetje hier. Het is net goed met hem. Zie maar. Ik ging er maar, de jongens maar bij, dan kom ik ermee af. Je bent altijd mee bezig. Eigenlijk zeg ik sinds hij soms wel eens, ik ben dus een monster nemen, ik ga door de week, hoe daar je protect. Soms zeg ik wel eens, ben ik super vol prof. Ik ben altijd met de pony aan de gang. En elke keer komt het de niveau hoger, dus elke keer word je er even wat treffen en dat kan er blijft niet meer, dan mag ik tevreden worden. Neem ik gewoon, tenminste. Dat klinkt nog beter dan dit hier? Nee, maak ik net beter. Want dan weten we net meer, dan maken we ik nog naar je schoon. Want dan rennen we de boeten.